Dit programma werd mogelijk gemaakt door Crevo Ramen en Deuren, Autokremers, Autoservice Geens, Oostendorp, Rummen, Alles Maken en Hanse Dranken en Evenementen. Vasteloven samen verzint de gastie bij de Schoutvatten van Kloes en Gelens uit. En vandaag zijn we een bijzondere aangelegenheid. Het is uitgeweken naar een andere locatie. Nee, dit is eigenlijk onze vaste locatie voor de uitreiking van de Piet Giesbergse herinneringsmedaille. En waarom deze locatie? Als je om je kijkt, dan ziet je dat het traditie, dat straalt gaat uit. En dat is precies wat hoort bij het karakter van een dergelijke onderscheiding. Houd het gezond. Ik vind het heel leuk dat TV11 weer. Hij is, het is toch de zender in Limburg. En ik ben er bijzonder gerust op dat keer hij bij me zit in Geleen, met die shortfotten, waar ik die prachtige onderscheiding heb gekregen. Die genoemd is naar die man daar, Piet Giesbergs. En ja, het was een prachtige avond. Ik bedoel, de maakste tijd voor Tom. Ja, en dan krijgen ze een onderscheiding en dan hoort ze dat. Wie wil het? Ja, het is toch allemaal apart, hè, wat luidig aanbieden eigenlijk. Dat ze zo goed is voor de vastelavond en voor de mensheid eigenlijk. En het wordt al gememoreerd. Ik bedoel, een gouden narrekap, ja, dat is het hoogste natuurlijk. Met dit huurt daar ook bij, Tom. En ik ben er bijzonder trots op. En ja, ik ben toch bij hier wel illustere gezelschap die onderscheiding gekregen hebben. Ja, ik vind zo'n onderscheiding heel bijzonder. En ook op de manier waarom en wie ze gegeven werden. Het is niet alleen de vastelavond, maar ook het werk bij TV11 wat we doen. Dat is voor de mensen. We proberen mensen te amuseren. Mensen die verdriet hebben en die naar het programma kijken van TV11, die amuseren we. En daarvoor word ik toch een beetje gewaardeerd voor hetgeen wat ik al die jaren heb gedaan. En voor de vastelavond. En niet alleen dat, maar ook vroeger bij TV Limburg en nu bij TV11. Ik bedoel, de waardering. Dus een prachtige medaille. Ik ben er bijzonder trots op. Hans, ons rest maar één ding namens alle kijkers van TV11. Van echte proficiat. Ze had niet beter kunnen vallen, deze medaille. En ik hoop dat ze nog jaren met mogen doen. Ik zal het alle uitzendingen wat ik kom, zal ik ze dragen. Laat het voor de mensen zien dat twee van TV11 toch de grootste zender zien wat betreft het amusement. Dankjewel, Van. En dan uiteraard ook nog een van de oprichters van onze vereniging, dat is de allereerste president die de vereniging heeft gehad. Piet Giesbergs heet dat man. Die heeft eigenlijk het karakter aan de Schoutvatten gegeven wat we nu nog steeds hebben. En dat karakter, dat bestaat uit liefde voor de week, dat bestaat uit sympathie. En we willen lui die de Limburgse cultuur groot willen houden, die willen we graag een onderscheiding geven die precies aansluit bij het gedachtegoed van Piet Giesbergs. En zodoende hebben we gezegd, elk jaar moet er een waardegedrager komen en ik denk dat Frans Teunis daar zeker bij hoort. Ja, ik vond je eerst vreemd dat in de Maastricht dat kreeg, maar dat schijnt geen uitzondering te zijn. Nee, dat is zeker geen uitzondering, want Beppie Kraf heeft die onderscheiding ook mogen ontvangen. Het gaat dus echt puur om de Limburgse cultuur. Dus niet alleen maar de Gelense vastelavond of iets wat hier in de buurt is, maar echt om het karakter van de Limburgse cultuur. En daar is Frans absoluut een ambassadeur van. Ja. De Prinsuitroping hebben we al gehad. Dus eigenlijk de meest grote activiteiten, behalve dan nog de uitroping van de jeugdprins. Dat is zaterdag, hebben we de meest drukke en belangrijke dingen al gehad. Dus het is vooral rennen van receptie naar receptie. En de optocht natuurlijk, hè, de grote optocht in Geleen. Dan rest me nog maar één ding om te zeggen. Een hele schone vastelavond. Hartelijk dank, Geroog. Vastelavond samen, ik sta niet bij. Thijs ten Eerste van VVV de Schoutvatten.
Hey, stel dich heel even voor aan de kijkers van TV11. Ik ben Thijs Hartensveld. Ik ben vandaag 20 jaar geworden. En ja, mijn hobby is voetballen en muziek maken, samen met vriend plezier maken, dat zal het wel zijn. En daar werd ze prins bij zo'n schoon vereniging. En wie gaat het eigenlijk in zijn werk? Nou, ik heb 15 september een bericht gekregen van de president en van de voorzitter. Die vroeg of ze bij mij op bezoek komen voor een gesprekje. En zo gedaan. En ja, even later veel bereidingen treffen en dan tot 12 januari wachten met toetroping. Dus toen zag ze meteen jou? Uiteraard, uiteraard. En zo'n uitroeping, wie gaat hij in zijn werk? Zenuwachtig. Ik word ja, toch wel zenuwachtig. Ik heb dan zelf de muziek mogen uitkiezen voor verkleed. En samen met de Schwan dansbrietjes van onze vereniging leef voor de bühne op. En dan werd het een en ander vertaald en toen waren het Thijs de eerste. Dat stinkt dan. Nou, wat is het schoonste wat ze tot nu toe heeft metgemaakt? Het schoonste. Wat jullie allemaal voor doen, dat is echt chic. Iedereen geeft een handje, iedereen wens je proficiat, dat is echt geweldig. Ja, zeker vandaag. Hè. Ik ken dich alleen maar namens de kijkers van TV11 proficiat wensen. Dank en u. heel veel Dank gezonde u. jaren. En ik neem aan, dat is ook een spreuk. Zeer zeker. Ga scherven kinnig waard, het zoveel slaat met veel kabaal. Helle kicks en flinke dreun, nu omsingeld met het draadgel en groen. Speakers klaar en de muziek verlopen en de stampers maar eens toesgelaten. Met mijn verre boven alles en iedereen uit, tegen samen met de showvatter ervoor. Allah. Alaaf. Ik geloof op deze manier 3 keer zeggen wat het gebroken is in Midden-Limburg, want deze gaat te lang. Ik wens je een hele schone Dank u, vasteland. hetzelfde. En waarom nu van links, rechts, links, ja, het feest gaat beginnen. En waarom nu van links, rechts, links, u waarom moet dat kennen? Want veel rondom het is zoveel, hij in de kroeg of op het plein. Geniet van het leven, en dat geldt voor iedereen. En nu zingen we la la la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. La la. Ja la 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 la. Een schöne vastelavond en tot ziens. Dank u wel. Heb je het gedronken? Ik heb nog geen druppel op mijn lippen gehad, ik zweer We het. willen tieters in de pak. Kom maar eens in de pak. We gaan eens in een pakje, ja. Dit programma werd mogelijk gemaakt door Crevo Ramen en Deuren, Autokremers, Autoservice Geens, Oostendorp, Rummen. Alles maken en Hanse dranken en evenementen.